Ruim 10 jaar geleden nam de Anne Frank Stichting het initiatief tot een ambitieus project. Een nieuwe digitale wetenschappelijke editie van de manuscripten van Anne Frank, inclusief haar oorspronkelijke dagboek. De Anne Frank Stichting zocht daarvoor de samenwerking met het Huygens Instituut voor Nederlandse Geschiedenis, dat zich specialiseert in het ontsluiten, digitaliseren en analyseren van historische en literaire teksten. Het unieke van deze editie is, denk ik, dat je letterlijk over de schouder van Anne kunt meekijken. Dankzij de digitale mogelijkheden hebben we heel inzichtelijk kunnen maken hoe ze te werk is gegaan. Voor het eerst worden ook afbeeldingen van alle manuscripten getoond. En het is voor de bezoeker van de editie, denk ik, een unieke sensatie om gewoon door het dagboek en andere manuscripten te kunnen bladeren. De webeditie bevat een enorme hoeveelheid informatie. Naast de geschriften van Anne zijn er ook historische achtergronden, biografieën van de personen die erin voorkomen en een manier om de teksten van Anne met elkaar te vergelijken. En wij vinden dat de resultaten van dit onderzoek een zo groot mogelijk publiek verdienen. Daarom is de editie online toegankelijk, open access, in alle landen waar het auteursrecht dat toelaat. Anne schrijft haar dagboek in de vorm van brieven aan een fictieve vriendin, die ze Kitty noemt. In de 2 jaar dat ze haar dagboek bijhoudt, ontwikkelt ze die briefvorm tot een ingenieus instrument dat haar veel meer mogelijkheden biedt om zich te uiten dan ze in een gewoon dagboek zou kunnen doen. In april of mei 1944 begint Anne aan de roman Het Achterhuis. Ze gebruikt hiervoor haar dagboek als basis, maar kijkt heel kritisch naar haar dagboekaantekeningen en bekijkt zorgvuldig welke ze geschikt acht voor de buitenwereld. Ze selecteert bepaalde passages, past zinnen aan, herschrijft haar dagboekaantekeningen. Alles om ervoor te zorgen dat ze geschikt zijn voor een roman. En daarnaast werkt ze nog aan verschillende andere geschriften, zoals haar korte roman Kadi's Leven. En ze schrijft korte fictieve verhaaltjes die ze bundelt in een verhaaltjesboek. In de digitale editie kun je alle verbanden tussen deze geschriften zien en onderzoeken. Nou, dit voorbeeld toont goed aan hoe Anne in haar manuscripten een gebeurtenis in verschillende vormen laat voorkomen. De verbanden tussen de tekst in het dagboek en in het achterhuis zijn duidelijker. Maar je ziet ook dat de gebeurtenis een inspiratie vormde voor het verhaaltje Het Geluk. En in het achterhuis zet Anne de bedompte situatie van het binnen moeten zitten extra aan en is de beschrijving meer literair. Als we het oorspronkelijke dagboek van Anne vergelijken met de herschreven versie in het achterhuis, dan is heel mooi te zien hoe zij als schrijfster te werk is gegaan. Ze is steeds op zoek naar stilistische verbetering, mooiere formuleringen en meer literair formuleren. Ze wil immers een roman schrijven en dat is toch iets anders dan een dagboek. Anne heeft ook, en zeker tegen het einde van haar verblijf in het achterhuis, een extreem hoge productie. Ze werkt niet alleen aan haar dagboek, maar ook aan haar fictieve verhaaltjes en ook nog aan het herschrijven van haar dagboek tot de roman van het achterhuis. Je kunt in de editie de indeling van het achterhuis bekijken in een 3D-model met historische foto's van de situatie. Ook is er een overzicht van alle plaatsen in Amsterdam die Anne noemt. En uitgebreidere beschrijvingen geven we in het glossarium. En de editie plaatst haar werk in een historische context. Speciaal voor deze editie startte de Anne Frank Stichting historisch dagboekonderzoek. Dit werd uitgevoerd in nauwe samenwerking met het Huygens ING. Dit jarenlange onderzoek resulteerde in nieuwe informatie. Denk bijvoorbeeld aan het leven van de familie Frank, de andere onderduikers en de helpers. In de webeditie wordt al deze informatie voor het eerst gepubliceerd. Terwijl je door het dagboek bladert, vind je altijd en overal informatie over de context. Daarmee komt wat Anne beschrijft echt tot leven. Anne bladerde vaak terug in haar dagboek en reflecteerde dan aan de hand van haar eerdere dagboekaantekeningen op haar persoonlijke ontwikkeling en haar ontwikkeling als schrijver.
En in de webeditie kan nu iedereen terugbladeren, over Anne Schouder meelezen, haar geschriften vergelijken en haar ontwikkeling als schrijver zelf onderzoeken.